Ja, een aantal gedichten gelieerd aan tijd. Dit gedicht gaat over een hele oude vriendin van mij, die nu ondertussen 96 is. En ze is nu diep dement en ik heb het hele proces 10 jaar lang meegemaakt. Tijdlijn. Wie ben ik zonder dromen? Weet ik zeker dat ik waak? Ik schud mijn geheugen af, tot dan toe koppig meegelopen. Tijd die langs mijn voorhoofd strijkt. Lijnen trekt van geweten en bestaan. Zonder koffer heb ik afgesloten, onherkenbaar hier vandaan. Wie ik lief had, is levend vergeten. Ik ben al jaren dood gegaan. Het volgende gedicht heet Blikveld. Dat gaat over de tijd die ik heb doorgebracht in de auto. Dit is nogal wat. Ik heb heel veel jaren op en neer gereisd naar Zuid-Frankrijk. En dan zit je zo uit het raam te staren als je niet hoeft te rijden. En dit kwam in mij op. Blikveld. Grenzeloos grijs lint rolt zich uit. Ingeblikt leven verglijdt. Winternevel strijkt licht, naakte bomen met strak ingepakte knoppen. Ingekeerde boerenhoevens modderen eeuwen door een golvend veld, als martak vastgekleefd aan schonkig leven. Ik adem traag verleden en snel voorbij een parallel universum. Het laatste gedicht heet Morf. En dat gaat eigenlijk over de fase dat je wakker wordt en eigenlijk helemaal nog niet in de tijd zit. Überhaupt een soort van luchtledige verkeert. Morf. Wakker worden en niet te weten waar je bent of wie je bent. Zelfs niet te weten wat je bent. Je bent een ding met armen en benen. Of een brein in het omhulsel van een vis. Overal om mij heen zwartheid. En geluidloos. In mijn neus drong zich een bittere geur zonder naam. Dat is een vreemd ontwaken. Na een tijd ontrolde ik mijn nachtzij. Ogen wijd open. Ik zoek licht en ontdek. Ik ben. Silvina Hassel.